Ja, dat kan makkelijk. Ja, dat is, en bij ons is het niet zo ver weg. Dus ja, nou ja, dan moeten we daar toch maar eens gaan zoeken dus. En ik moet toch Leeuwarden maar weer eens bellen. U wordt bedankt. Oké. Waar ben je dat? Een vrouw uit Lauwert. Die ging waarschijnlijk een Jack Russell zien, mooi een Bouvier. En waarschijnlijk weer dat een, nou ja, toch een loopzoentje. Dus ja, we hebben zelf vanmiddag toch weer even naar Lauwert moeten. Om te zien van dat hij daar is. Dus dat is leuk, nice. Nou, het wie Jentri december en het wie goed zo'n uren. En toen zoek ik maar even naar de borgerij, naar mijn schoonouders, om te vertellen hoe wij deze komt te zo'n om het uitzetten van het region. En ik wie even een oorband eten geweest en ik kom weer om en de hoendersoort. En sindsdien hebben we net wijsjongen. Hoi, daar ben ik hier in de buurt, nummer komt. Ja. Mag ik wat vragen? Heeft u toevallig een Jack Russell zien? Wie die Jack Russell die is verdraagt, dus. En net jongen? Nee. Nou, bedankt. Oké, hoi. We hebben flyers opgehangen, we hebben hier en daar heen bellen. We hebben internet, we hebben alle sites, hebben de advertentie opzetten. En ja, tot nota zonder resultaat. Zat een oproep op een radio ding? Ja, klopt. Het had op Mercurius TV West, het had op Radio 1 Hoorn West. Dus nou ja, we dachten nog hard dat hij stopt, maar nou komen je hier, dus wie weet er nog hoop. Mag ik jou iets vragen? I don't speak Dutch. Doe iets van Dutch. Oh. Muppet! Kom jong! Muppet! Maar je hebt een baby sinds kwart. Ja, klopt. 8 weken nou. Zou dat mooi te krijgen kunnen hebben? Nou, ik denk het net, want hij moest 2 dagen wennen en toen weer kleren en dan weer het hartstikke wies maar. Dus wij denken net dat dat een mooi te maken had. Het is mooi dat een gasveldje nog hier is. Nou. Heb je net een gasveld in de buurt? Hey joh, een Jack Russell. Nee. Nee. En zou die helemaal naar Lauwert doen, hè? Ja, ik denk het wel. Dat kan makkelijk. Ja, als een beestje, zo'n beestje het op een loop zet, dan kan hij in per uur makkelijk een paar kilometer draven. Nou, en hij is nu al een week fut. Dus ja, hij kan best dat hij al boet in Friesland is. Dat weet je toch nooit. Ik hoop heel veel tips. En ik hoop dat er de gouden tip bij zit. Dat we mooi weer in ons midden hebben, in het mooie huisje. En als er vonden wat, nou ja, als er is, dan weet je dat en dan kun je weer verder. Maar ja, zolang het er net vonden is, dan houden we het dan een beetje hoop.